De man die onder meer 2 Zeeuwse meisjes afperste met naaktbeelden moet ruim 6 jaar de cel in en heeft TBS gekregen. In totaal perste de man 170 slachtoffers af, maar is maar veroordeeld voor 30. En hoe dat verschil komt, legt verslaggever Mark van Leijden ons straks uit. En verder in het nieuws. Ondanks chemo's blijft Daphne vloggen. En dit is straks na 35 jaar verleden tijd. Goedenavond. Voor het afpersen van een grote groep meisjes, onder wie zeker 2 Zeeuwse, moet de 25-jarige Johnny de W. uit Etten-Leur 6,5 jaar de cel in. Daarnaast kreeg hij TBS met voorwaarden opgelegd. Johnny perste zijn slachtoffers af met naaktbeelden via sociale media. Die beelden kreeg hij in zijn bezit doordat hij zijn slachtoffers dwong kinderporno en naaktbeelden te maken. De rechtbank acht bijna alle feiten waar u van werd verdacht bewezen. De rechtbank legt u daarvoor op TBS met voorwaarden. 5 jaar gevangenisstraf, 18 maanden jeugddetentie, die wordt omgezet in gevangenisstraf, is in totaal 6,5 jaar gevangenisstraf. En ik praat erover verder met verslaggever Mark van Leijden. Ja, jij was aanwezig bij die uitspraak. Hoe is de rechter tot deze uitspraak gekomen? Nou, die is ook gebaseerd op de reclassering. Want die heeft geadviseerd om TBS met voorwaarden op te leggen in plaats van TBS met dwangverpleging, zoals het OM had gevraagd. Nou, betekent dat als je TBS met voorwaarden oplegt, dat je maximaal 5 jaar celstraf kunt geven. Omdat Johnny de W. ook nog in zijn jeugd, toen hij minderjarig was, nog de afpersing heeft gedaan, kreeg hij daar nog eens 18 maanden cel voor. Dat is vertaald en opgeteld bij de straf van 5 jaar. Dus in totaal 6,5 jaar cel en dus TBS met voorwaarden. Ja, een hele optelsom was het dus. Nu was de verdachte zelf ook aanwezig, Johnny dus. Wat voor indruk heb je van hem? Ja, het is een gesloten figuur. Hij is heel rustig. Hij toont eigenlijk ook weinig emotie, moet ik zeggen, tijdens het vonnis. Hij hoort het een beetje aan. Ja. Ja. Nu is deze uitspraak gebaseerd op 30 aangiftes, maar in totaal heeft hij ruim 170 slachtoffers gemaakt. Waarom zijn die niet betrokken in deze zaak? Nou, je moet je voorstellen, het zijn ook merendeel minderjarige slachtoffers geweest. En uiteindelijk zijn er maar 30 die uiteindelijk de moed hebben gehad om die aangifte te doen en naar de politie te stappen. Ja, hoe hebben de slachtoffers gereageerd op het nieuws? Nou, er werd wel emotioneel gereageerd. Ik hoorde ook wat mensen huilen achter me, want de publieke tribune zat vol met slachtoffers. En de advocaat van de Zeeuwse slachtoffers, die was er wel. Zijn cliënten waren er niet. En die was eigenlijk wel tevreden met de straf. Het Openbaar Ministerie had 7 jaar geëist en ik had de hoop, en mijn cliënten ook, dat het dat ook wel zou worden. Eventueel nog meer, want voor de cliënten zelf is het nooit zwaar genoeg. Maar al met al vind ik 6,5 jaar een mooie straf, voor zover je van een mooie straf kunt spreken. Maar een pittige straf die ook volgens de motivatie door de rechtbank past in wat zich heeft voorgedaan. De rechtbank vond het schokkend dat de man jarenlang bleef doorgaan. Ondanks dat meerdere slachtoffers aangaven aan zelfmoord te denken. Huilen en smeken hielp niet, bleek uit de slachtofferverklaring van een van de Zeeuwse slachtoffers die de advocaat eerder in maart voorlas. Ik werd bang. Ik kwam in de knoop met mijn eigen. Ik begon me op te sluiten, amper te eten en ik wou niet meer. De pijn die ik kreeg toen hij het wilde exposen was enorm. Ik stortte figuurlijk en letterlijk in elkaar. Gaat er een hoger beroep volgen? Dat betwijfel ik. De voorzitter sloot ook af met de opmerking naar de verdachte dat hij hoopte dat hij geen beroep in zou stellen. En dan gaat de rechtbank ervan uit dat het Openbaar Ministerie ook geen beroep in zal stellen. Want dat is wel iets wat de slachtoffers willen. Die willen rust. En die zitten niet te wachten op een hoger beroep dat 9, 12 maanden na vandaag plaats gaat vinden. Misschien met alle media-aandacht en dergelijke. Die willen gewoon de zaak afsluiten en zo min mogelijk herinnerd worden aan deze episode. 5 mannen hebben een jaar cel gekregen vanwege hun betrokkenheid bij het uithalen van drugs in de haven van Vlissingen in november vorig jaar. De mannen werden betrapt toen ze in totaal 100 kilo cocaïne wilden ophalen. Verder mogen de mannen zich 2 jaar lang niet vertonen in de buurt van de havens van Vlissingen en Rotterdam. Doen ze dat wel, dan krijgen ze 2 weken extra celstraf. De straffen liggen lager dan de eis van het OM. Die had tegen 3 mannen 4 jaar cel geëist en tegen de andere 2 jaar cel. Inwoners van Drijschor zijn een petitie begonnen om deze oude vlasschuur te redden. De schuur is beeldbepalend voor een dorp en mag niet weg, vinden de opstellers van de petitie. De eigenaar van de schuur wil op die plek een woonhuis bouwen. Volgens de gemeente is de schuur geen monument, maar een beschermd dorpsgezicht. Wat betekent dat het wel gesloopt mag worden, maar dat er dan wel iets voor terug moet komen dat in het geheel past.
Yvonne van Maastricht wordt de nieuwe burgemeester van Middelburg als het aan de gemeenteraad ligt. Van Maastricht volgt Harold Bergman op, die eerder dit jaar vertrok naar Schiedam. De keuze viel op Van Maastricht omdat ze dicht bij de inwoners staat en daardoor een verbindende rol kan spelen. Van Maastricht wordt de komende tijd nog gescreend door onder meer de AIVD. Als dat goed verloopt wordt ze eind augustus definitief benoemd. En met de benoeming van Yvonne van Maastricht heeft de meerderheid van de Zeeuwse gemeente straks een vrouw als burgemeester. Met buikpijn en vage klachten naar de dokter om vervolgens na weken onderzoek te horen dat je lymfeklierkanker hebt. Het overkwam de 24-jarige Daphne Kapaar uit Oost-Soeburg. Op dit moment zit ze midden in haar chemokuren en dat legt ze allemaal vast met haar vlogcamera. Maar ik wil gewoon even niks. Zeg maar van niks, dan ga je alleen maar, dan heb je dit. Vandaag is de dag dat ik kaal ga. Ben je er klaar voor? Ja. Ja? Nee. Nee. Niemand is hier ooit klaar voor. Nou, kuur 2 is begonnen. Het zit er nu in. Ik voel me verder echt helemaal prima. Ik heb even mijn laptopje en ik ga gewoon mijn vlog editen. Sinds dat ik ziek ben heb ik eigenlijk voor gekozen om mijn leven te gaan delen met andere mensen. Via een vlogcamera, dus op YouTube. Ja, dat heb ik eigenlijk de eerste reden waarom ik dat heb gedaan is wel ook om iets vast te leggen van mezelf. Ze zeggen dat het ook goed is voor je verwerking. Om erover te praten en ook om er bezig te zijn. En hier in Zeeland is het toch wel een beetje zo van, we praten er liever niet over. En misschien kunnen mijn vlogs wel soort van mensen een eye-opening geven van, nou, het is oké om erover te praten. En, of misschien herkennen ze zich van, oh ja, dat heb ik ook wel eens gehad. Of daar heb ik ook last van. Of bepaalde mensen die wel behoefte hebben om te praten. Nou ja, dan ben ik er, zeg maar. Je kan tegen me praten. Daphne deelt in haar vlogs alles wat haar bezighoudt. Van haar eerste onderzoeken bij de huisarts tot aan haar chemokuren en haaruitval. Zelf noemt ze het de ziekenhuisrompslomp waar ze in terecht is gekomen. Ja, het was eigenlijk helemaal geen leuke avond, want ik moet alleen maar janken. Ja, ik wil gewoon heel graag weer beter worden en ik wil gewoon graag verder met je leven. Want het voelt wel een beetje alsof je leven op pauze staat bijvoorbeeld. Het lijkt een beetje alsof het over iemand anders gaat, zeg maar, over wie je aan het praten bent. Maar uiteindelijk ben je het echt zelf. Ik ben wel in de loop van de tijd sterker geworden. Positief, vol goede moed en krachtig gaat Daphne daarom haar volgende chemokuren in. Ze is hoopvol voor de toekomst. Ik denk dat het ook heel erg helpt dat ik in een vaste, steady relatie zit. Daar heb ik ook heel veel steun uit. En ik denk dat dat ook heel veel scheelt. En positief blijven. Een hele positieve mindset hebben. Want alleen dan kom je verder. Ik kan nu ook heel verdrietig alleen op de bank gaan zitten. Maar daar wordt niemand gelukkig van. Dus ik hoop dat ik dat vol kan houden. Ook met de chemo's die er dan aan zitten te komen nog. En ik hoop dat de kuren die ik tot nu toe nog krijg, ik moet er nog 3, dat die voldoende zijn en dat ik daarna beter ben. En dat ik weer terug kan gaan naar mijn 24-jarige leven. Ja, dat zou fijn zijn. En Daphne's vlogs zijn te volgen op haar YouTube-kanaal Overleven met Daphne Kapaar. En ook op onze website kan je haar vlogkanaal vinden. En dan iets compleet anders. Nieuws uit eigen keuken. Want na een eerdere verwoede poging gaat het nu dan toch echt gebeuren. Na 35 jaar verhuist Omroep Zeeland. Nu zit de omroep nog in het oude gemeentehuis in Oost-Soeburg. Maar het monumentale pand wordt straks ingeruild voor nieuwbouw in Vlissingen. Dit gebouw, pal naast de Keersluisbrug en de HZ, wordt gesloopt voor nieuwbouw. En zo moet dat er ongeveer uit gaan zien. Sinds de start in 1990 zit Omroep Zeeland midden in Oost-Soeburg. Volgens directeur Mike Akkermans is het pand gedateerd. Het is een prachtig pand waar we nu zitten, pittoresk, charmant, alleen niet meer bij de tijd. Achterstallig onderhoud, we moeten er iets mee of we moeten weg en ergens anders iets moois gaan doen. Het afgelopen jaar is ook gezocht naar een nieuwe locatie in bijvoorbeeld Goes en Middelburg. Maar die werd daar niet gevonden. Het is een kans die voorbij kwam. We hadden ook ergens anders kunnen gaan zitten, bijvoorbeeld in een andere gemeente, op Walcheren of de Beverlanden. Maar ja, Vlissingen kwam voorbij en het was prachtig. Omroep Zeeland heeft het huidige pand in Oost-Soeburg verkocht aan de projectontwikkelaar. Het is nog onduidelijk wat die ermee gaat doen. Omroep Zeeland hoopt over 2 jaar te verhuizen naar Vlissingen.
Het was een bewolkte dag en op de meeste plaatsen startte de dag ook nog eventjes met een kleine regenbui bij maximaal 13 graden. Maar deze dag is een dipje in een mooie reeks lentedagen, want morgen gaan we gewoon weer verder waar we gisteren gebleven waren. Met volop zon, maar de ochtend start wel met enkele mistbanken. Dat is dan weer fijn voor de dauwtrappers die er morgen vroeg op uitgaan. Het wordt morgen net geen 20 graden, maar de dagen erna gaan we er met gemak overheen. Een mooi vooruitzicht dus. En daarover gesproken, morgen vanaf 8 uur in de ochtend kan je bij ons de ontknoping volgen van de Zeeuwse Top 40. De afgelopen week is er massaal gestemd en morgen dus het resultaat. Met vlak voor 12 uur de nummer 1 wordt Danny Vera, die vorig jaar nog 4 bovenaan de lijst stond, van zijn troon gestoten. Morgen dus de antwoorden bij ons op de radio, maar ook te volgen via de tv. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond. Geniet van het lange weekend en graag tot morgen.